Ik ben weer terug van mijn nagels. Ik heb mijn nagels laten doen bij Shen. Echt super mooi. Ik had ook een pedicure. Ik ga niet mijn voeten laten zien, want ik haat voeten. Maar ik ben echt weer heel erg blij met hoe ze zijn geworden. Ik moest dus eigenlijk 11 februari moest ik. Alleen toen had ik dus corona, dus kon ik dus niet gaan. Dus mijn uitgroei, zoals jullie konden zien, was echt niet normaal. Was echt heel erg. Maar ik ben nu thuis. Ik zie er echt niet uit. Ik wil zo graag naar de zonnebank. Maar ik heb gisteren dus mijn benen laten laseren. Dus dan mag je eventjes een weekje niet. Dus van de week als ik weer mag, ga ik echt naar de zonnebank. Misschien dat ik vanavond wel even wat zelfruimer op ga doen of zo. Maar goed, ik ben nu in ieder geval thuis. Ik ga even wat eten maken van die lekkere pancakes. En opeten, want ik heb honger. Het is donderdag en ik had jullie natuurlijk verteld dat ik iets had besteld. En het is binnen. Dus Mila gaat nu voor me openmaken. Heel mooi. Het is wel mooi. Oh, ja, oké. Okay. Jij mag hem ook. Kijk, voordat ik hem ga gebruiken, ga ik laten zien. Ik heb hier een föhn opstukje. Die kruldingetjes. Ik weet niet wat deze zijn, maar oké. Okay. En gewoon zo'n föhnborstel. En die ding. Ik ga eventjes gezellig met een keer wat lunchen in de stad. Dus ik heb eventjes snel omgekleed. Ik heb echt geen boeiende outfit aan. Maar het is echt super lekker weer buiten. En Keer die zit natuurlijk nog steeds met haar gebroken sleutelbeen. Dus die ga ik eventjes ophalen met scooter. En dan rijden we samen naar de stad. Gaan we bij Jimmy Bennett eventjes lekker wat lunchen. Ik heb deze jas en broek aan van Naked. De trui is van Rob Studios. En dan mijn groene Balenciaga tas. Dus ik ga Keer nu ophalen en dan gaan we lekker lunchen. Het is vandaag vrijdag. En zoals jullie konden zien, heb ik vanmorgen of vanmiddag even lekker geluncht met Madelief. Lekker wijntje gedronken, was echt heel erg gezellig. Maar er was dus een pakketje voor mij bezorgd. Van Nuno. En ik heb dus geen idee wat er hierin zit, want het was dus een verrassing. Maar ze hebben dus een nieuwe collectie met Barbie. Dus het zal wel iets rozes zijn. Even kijken. Kaartje als eerst. Oh, deze vind ik wel leuk. Kijk. Een beetje iets groter is die volgens mij. Het is wel het standaard Nuno model. Knal en knalroze. Maar het is volgens mij iets groter dan die andere. Dat zou wel echt chill zijn. Want dan past mijn telefoon er ook misschien een keertje in. Heel erg leuk. En er zit ook zo'n hoesje bij. Waar je AirPods bijvoorbeeld aan kan hangen. En er staat dan Barbie op. Hier zie je verder niet echt Barbie staan. Alleen hier aan de achterkant staat het. En hier op die lipjes, maar verder niet. Heel erg leuk. En er is dus ook een pakketje binnengekomen van Naked, maar dat zou ik wel eventjes morgen of zo laten zien als ik er iets meer tijd voor heb om het ook aan te trekken. Ik heb nu trouwens wel een topje aan, ook van Naked, die kan ik wel eventjes laten zien. Dat is deze soort bandeau top, die zat ook in de bestelling. En deze broek heb ik ook van Naked, die had ik al. Die had ik aan met deze laarsjes vandaag. Dus die. Het is nu 4:30. Ik denk dat Mio en ik eventjes moe. Oh. Ik denk dat Mio en ik eventjes moe Mafia gaan kijken. Want dat komt natuurlijk altijd op vrijdag op Videoland te staan. En vanavond gaan we lekker uit eten bij Choo Choo. In Scheveningen zit dat. Dus daar heb ik ook echt heel veel zin in. Het had alleen nog om 6 uur plek. Dus daar gaan we al over 1,5 uur eten. Ik moet even omkleden nog. Maar het is vandaag zaterdag en ik heb net al lekker gesport. Ik heb mijn sportkleren ook nog aan. Ik ben even lekker een ontbijtje slash lunch aan het maken. En ik ben ook al even vaardig geweest om allemaal Vinted pakketjes in te pakken. Want ik had heel veel van Vioren, van de oude collectie, op Vinted gezet. Omdat we met Vioren echt totaal iets anders gaan doen. Het blijft nog wel zwemkleding, maar het wordt gewoon een heel ander concept en een hele heel ander verhaal komt erbij kijken. Dus eigenlijk wil ik gewoon heel de website gewoon leeg hebben voordat de nieuwe collectie komt. En dat is nu aardig aan het lukken. Dus daar ben ik wel echt blij mee. Mijn eitjes zijn aan het koken. Dus ik ga even een timertje zetten. 5 minuutjes. Dus ik ben even lekker ontbijtje aan het maken.
lekker brood ga ik eten, meisbrood met een gekookt eitje. Heerly. En ik ga eventjes een proteïne shakeje maken. Verder vandaag ga ik denk ik eigenlijk niet zo heel erg veel doen. Gisteren waren Mio en ik natuurlijk bij het eten geweest. Dat was echt super lekker. Maar ik heb er niet gefilmd omdat we gewoon eventjes lekker een avondje met z'n tweetjes hadden. Maar het eten was echt super, super lekker. Ja, verder heb ik eigenlijk niet zo heel erg veel te melden. Ik weet nog niet zo goed wat ik vandaag dus ga doen. Ik denk gewoon een chill dagje. Misschien eventjes naar de Malt in Netherlands. Daar heb ik echt wel zin in. Want bij ons in de stad zijn de Bershka en de Zara dus dicht. Die worden verbouwd. Echt de twee leukste winkels zijn gewoon al een tijdje dicht in de stad. Dus in de stad heb ik hier eigenlijk niet heel veel te zoeken. Dus misschien dat ik dan eventjes naar een mall ga of zo. Even kijken. Ik heb eventjes gedoucht en omgekleed. En ik moet eigenlijk een beetje opschieten. Want ik ga Miel eventjes van Den Haag Centraal halen. Want die moest werken. Ik heb me heel snel omgekleed. Jasje is van de Zara. Trui heb ik echt al super lang. Van ooit op Vinted gekocht volgens mij. Tas Yves Saint Laurent. Broek is van de Vera Moda. En ik heb weer een keertje mijn Yeezys aan. Echt, daar was ik zo blij mee toen ik deze kocht. Ze zitten ook echt heerlijk. Ja, nu is over een kwartiertje op Centraal. En het is ongeveer een kwartiertje rijden. Dus ik moet nu echt gaan. Ik ben weer thuis. En ik weet niet, ik heb eigenlijk echt best wel een beetje koppijn of zo. Echt zo'n, alsof je te lang achter een tv hebt gezeten. Of te lang achter een laptop of zo. Een beetje zulke hoofdpijn heb ik. Dus ja, dat is kut. Ik wilde eigenlijk eventjes een naked shop nog met jullie doen. Eventjes iets van laten zien. Maar ik zie dat mijn camera bijna leeg is. Dus ik denk dat ik die eerst eventjes in de oplader ga doen. En als het dan nog licht buiten is, ga ik eventjes een naked shop nog met jullie doen. Want ik heb echt super leuke items van Naked mogen ontvangen. En ik had dus ook een tijdje geleden echt hele leuke items bij Pure Little Thing besteld. En ik wilde er eigenlijk een beetje een aparte video van maken. Maar dat heb ik nooit meer gedaan. Dus ik dacht misschien ook wel leuk om dat er gewoon bij te laten zien. Want ja, anders worden het ook alweer hele oude items. Of hoe zeg je dat? Ja, gewoon dat er al lang ligt. Dus ik ga jullie even in de oplader doen. En dan kom ik zo meteen bij jullie terug met een unboxing. Het is zondag. Zoals jullie kunnen zien heb ik niet gisteren het naked pakketje laten zien. Dus dat ga ik nu aan jullie doen. Of dat ga ik nu aan jullie laten zien. En ik had natuurlijk ook nog een best wel groot pakket van Pretty Little Thing. Dus ik dacht dat ga ik er ook gewoon lekker bij doen. Een lekker zondag shoplogje in deze vlog. Wil je dit nou allemaal niet zien, zou ik eventjes hier de tijd zetten waardoor je moet verder scrollen. Daar gaat de weekvlog gewoon verder. Maar voor nu ga ik eerst eventjes alle items van Naked laten zien. Ik heb voor jullie ook een kortingscode van 20% en ik zal alle linkjes weer in de beschrijving zetten. Beginnen, want ik heb echt best wel veel leuke dingetjes uitgekozen. Ik heb allereerst eentje wat al uit het zakje is. Dat is namelijk deze bril. Kijk of ik het goed kan laten zien. Kijk, ik vond het echt een heel erg leuk kleurtje. Een beetje cognac, oranje, bruin of zo. Het is een beetje zo'n pilotenbril. Nu staat dit mij niet altijd helemaal. Maar vind ik het... Oh, dit ziet er echt niet uit. Maar vind ik het voor een fotootje wel gewoon leuk of grappig. Dus vandaar dat ik deze heb uitgekozen. En een zonnebril komt altijd of een pas of leuk voor een festival of zo. Weet je, dan kan je wel wat groters en gekkers. Even kijken. Ik ga beginnen met dit zakje en dit topje. Dit is namelijk zo'n corset top. Vind ik echt heel erg mooi. Deze zwarte. Het is dus een beetje zo'n bustier corset top idee. En je kan hem dus aan de voorkant vastmaken met allemaal van die haakjes. Van die BH haakjes. En dit vind ik bijvoorbeeld heel erg leuk met een strakke skinny jeans en dan een blazer op of zo. Vind ik heel erg leuk. Of juist gewoon zo op een mooie pantalon of zo. Aan de achterkant schijnt hij dus wel helemaal door, helemaal see-through. Bij de borsten is hij wel even een extra laagje, maar ja, het schijnt zoals je kunt zien nog wel door. Hou je er nou niet van, kan je bijvoorbeeld boobtape eronder doen of van die nippelcovers. Dat zou ik er zelf denk ik gewoon onder doen. Anders wordt het allemaal wel heel erg sexy en bloot, want dit is dus wel gewoon bedoeld als stopje. Het is niet als ondergoed bedoeld of zo. Ja, zou je ook kunnen gebruiken als ondergoed, maar in ieder geval deze, dus als stopje. En deze heb ik in een maatje XS. Dat is die. Ik dacht, ik zet de spiegel voor de verandering eventjes een keertje in de kledingkamer. Ook wel leuk. Beetje jammer van de achtergrond, maar zo is het op zich wel leuk. Ik heb nu die corset top aan. Ik moet wel zeggen, hij zit wel een beetje gek. Want hier zit hij best wel strak om mijn arm heen. Terwijl die cups, die zijn echt wel heel erg klein. Hij is eigenlijk wel echt te klein voor mijn
maat borsten. Maar ik vind hem wel echt heel erg leuk. Ja, niet op die broek natuurlijk. Maar bijvoorbeeld als je een leuke spijkerbroek aan met een mooie blazer eroverheen. Vind ik deze wel echt heel erg leuk. Heb ik dus drie dezelfde topjes. Alleen de zwarte heb ik dus van de week al aangehad toen ik uit eten ging. Dat heb ik jullie laten zien. Dat is zo'n zwarte bandeau top. Of nou, zo'n tube top zonder bandjes. En die heb ik dus ook in het wit en in het blauw. Want ik dacht, dit is gewoon echt super handig straks voor de zomer. Lekker simpel topje zonder bandjes. Dit is dus de witte. En ik moet echt zeggen dat hij echt heel erg chill zit. En hij heeft dus hier aan de binnenkant heeft hij zo'n plakrandje. Waardoor hij dus ook niet afzakt. Wat echt mega chill is. Dus dat is deze. Die heb ik in een maatje XS. En die heb ik ook in een blauw kleurtje. Ze hadden volgens mij hadden ze ook nog groen. En nude. Misschien dat ik die de volgende keer ook nog wel bij bestel. Want ze zijn ook helemaal niet duur. Volgens mij zijn deze €20 of zo. Echt heel erg mooi blauw kleurtje. Met een mooie witte broek of zo. In de zomer zo'n flowy wijde broek. En deze heeft dus ook weer zo'n plastic of zo'n ja, rubberen randje. Waardoor het gewoon heel erg mooi blijft zitten. En ook deze heb ik weer in een maatje XS. En die zitten eigenlijk echt perfect. Ik weet niet of ik het van de week goed heb laten zien, die zwarte. Maar er komen ook aanbeelden bij, dus je ziet het zo meteen alsnog. Dan dit blauwe topje. En ik heb er nu geen BH onder. Ik vind het eigenlijk mooier dan met BH. Van de week had ik er dus wel een BH onder. Maar ik vind dit eigenlijk wel beter. En hij blijft dus ook echt gewoon heel erg goed zitten door dat plakrandje wat hier zit. Ik vind dit kleurtje ook wel echt heel erg leuk. Natuurlijk weer niet op deze broek, maar met een leuke witte pantalon of zo, denk ik. Ik weet niet precies, maar ik vind hem wel echt heel erg leuk voor de zomer, dit kleurtje. Heel blij mee. En de witte, die schijnt wel een heel klein beetje door. Dus hier zou ik denk ik misschien iets van boektape of zo onder doen. Of van die nippelcovers. Maar ook deze vind ik er echt heel erg lekker zitten. Gewoon precies hetzelfde als die zwarte en die blauwe. Ik zou deze topjes echt aanraden. Echt heel erg chill. Ik denk dat ik de volgende keer ook echt voor die andere twee kleurtjes ga kijken. Dan heb ik een topje. Voor het uitgaan dacht ik wel weer leuk. Want ik ging dus laatst uit. Nou, alweer 3 weken geleden of zo. En toen kwam ik erachter dat ik gewoon helemaal niet echt heel veel uitgaanstopjes heb. Dus ik dacht, ja, misschien is deze leuk. Misschien een beetje warm voor uitgaan, maar ik vond het op zich wel leuk. Even kijken hoe ik dit goed kan laten zien. Aan de voorkant is hij dus zo gedraaid. En verder heeft hij gewoon lange ballonmouwen. Het is een beetje een soort satijnachtig stofje. Het is echt een heel erg lekker zacht stofje in een beetje een bruine kleur. En die heb ik in een maatje 34. Sorry als je de wasmachine trouwens op de achtergrond hoort. Die is echt heel hard aan het loeien. Maar dit is die top. En ik vind deze echt heel erg leuk. Ik ben blij dat ik deze in een maatje 34 heb genomen. Ik heb er nu niks onderaan. Ik denk dat ik voor het uitgaan of zo, als ik deze echt zou dragen, zeg maar, zou er denk ik wel iets van boob tip onder doen. Want ja, dit kan best nog wel snel verschuiven misschien. Maar ik vind deze echt heel erg leuk. Heel blij mee. En ik zie dus nu, dat ga ik eventjes aan jullie laten zien. Ik had echt een superleuke top besteld bij Naked. Alleen toen dit pakket binnenkwam, toen kreeg ik dus een mailtje. Dat één product helaas niet meer leverbaar was. Echt super set. Want die was wel echt heel erg leuk. Dat was dit topje. Kijk. Ik kreeg een melding dat hij niet verzonden kon worden helaas. Wacht, misschien kan ik hem op de website opzoeken. Kunnen jullie hem wat beter zien. Maar dat was dus dit topje. Deze leek me ook echt super leuk voor uitgaan of voor festivalletjes weer. Dus wellicht dat ik die de volgende keer weer ga proberen opnieuw te bestellen. Want die vond ik wel echt heel erg leuk. Dat topje. Dan heb ik dus echt een heel erg leuk pak besteld. Maar ik heb de broek dus per ongeluk in 2 maten besteld. Ik dacht dat ik er eentje uit mijn winkelmandje had gedaan. Maar dat was dus niet zo. En mijn Naked, als je een samenwerking hebt met Naked, kan je dus helaas niet terugsturen. Dus dat is wel jammer. Maar goed. Ik begin wel even met het topje, want het is dus een heel erg heel pak. Wat ik wel dacht wat leuk was voor het festivalseizoen wat er aan zit te komen. Oh, het topje had ik op zich wel in een beetje groter kunnen doen. Dit is het topje. Oh, hij reikt op zich wel mee. Oh, ik weet niet of ik dit pas hoor. Ik hoop het. Maar het is dus een ja, denim bandeau top. En aan de achterkant is het dus met veters zit het vast. Dus je kan hem wel zelf herstellen. Maar ik weet niet of mijn... Nou, het bedekt niet veel, maar het past net, denk ik. Ik heb deze in een maatje 34, volgens mij. Ja, 34. Dus ik hoop dat deze past. Anders ga ik hem zelf nog nabestellen in een 36, want ik vind hem wel echt heel erg leuk. In combinatie dus met deze broek. Ik pak wel eventjes eentje uit, anders wordt er zo veel. Deze heb ik dus in een maatje 34 en 36 besteld. Nou, hoop ik dat er dus wel eentje goed zit. Zal wel moeten. Lijkt mij, met 2 maten. Maar dat is dus deze
wijd uiteenlopende broek. En nu zou je misschien denken van, is dit leuk op elkaar zo? Nou, het hoort als setje, dus het moet bij elkaar passen. Maar ik ga wel even de foto van de website erbij zoeken. Want, geloof mij, het stond echt heel erg leuk. Althans vind ik. Voor een festival met een leuk zonnebrilletje op. Ik zag het echt al helemaal voor me. Ik vond dit echt een hele leuke outfit. Die broek is dus wat wijder en dan die top erop. Ja, ik vond het helemaal leuk. Dus ik hoop dat deze past. Nou, een van de twee zou vast wel moeten passen, denk ik. Maatje 34 en maatje 36. En degene die niet past, ja, die geef ik denk ik gewoon aan een vriendinnetje of zo. Even kijken wat ik daarmee ga doen. Deze set vind ik echt geweldig. Maar zoals je misschien wel kunt zien, is die top wel echt een beetje aan de kleine kant. Ik heb hem dus in een 34. Dus die top moet ik eigenlijk wel echt nabestellen in een 36. Want het wordt ook helemaal plat gedrukt. Ja, het is gewoon echt te klein eigenlijk. En die broek, ik heb nu een 34 aan. Maar die is eigenlijk weer een beetje te groot. Ja, het kan op zich wel. Maar voor het mooie zou ik denk ik wel een 32 daarvoor moeten hebben. Want hij is hierachter ook echt super groot. Hij stretcht gewoon echt heel erg mee. Dus echt heel erg jammer. Ik heb hier echt precies de verkeerde maat van uitgekozen. Dus bij de volgende naked bestelling ga ik sowieso kijken of ze deze top in een 36 hebben en de broek in een 32. Maar ik vind dit wel echt heel erg leuk. Echt leuk voor het festivalseizoen. Dan heb ik nog een zonnebril uitgekozen. En dat is deze. En deze bril, weet niet of die mij staat. Maar ik weet niet. Ik heb sowieso niet echt een zonnebril over. Maar ik heb er eigenlijk een beetje scheid aan. Vooral op festivals vind ik het altijd gewoon leuk om gekke zonnebrillen te dragen. Dus vandaar dat ik twee zonnebrillen erbij heb. En dan als laatste deze prachtige jurk. Deze heb ik wel uitgekozen voor een beetje een vakantietje. Althans, Milan en ik zitten nu dus te kijken naar een vakantie voor in mei. Want in mei komt ook de nieuwe swimwear collectie van Fiore uit. Dus wil ik het eigenlijk, ja, vind ik het gewoon heel erg leuk om daar content voor te maken in een mooi en warm land. Dus daar zit ook een beetje de gedachte bij, zeg maar, dat we daarom op vakantie willen. Maar we willen ook sowieso gewoon op vakantie. En we hebben allebei geen school meer. Dus we kunnen gewoon makkelijk buiten de schoolvakanties om. Dat scheelt gewoon echt heel erg veel geld. Maar goed, we zitten nu dus een beetje te kijken naar Mexico Tulum. Maar ik hoor er best wel veel verschillende verhalen over. De een zegt van, moet je echt geweest zijn, ga er sowieso naartoe. En de ander zegt, het is echt veel te overpriced voor wat het is. Ik zou daar echt mijn geld niet aan uitgeven. Ik zou overslaan. Nu zijn de vliegtickets echt best wel leuk te betalen gewoon. En de verblijven die we hebben gezien ook. Alleen mensen hebben het dus vooral over het eten. Maar ik hoor zoveel verschillende verhalen dat ik denk, ja, wat is dan duur? En wat vinden mensen dan overpriced? En ja, ik kan niet echt goed een inschatting maken. Dus daar zijn we nu een beetje naar aan het kijken. Dus ben je ooit in Tulum in Mexico geweest en je hebt tips of ervaring of zo, laat het eventjes weten, want daar heb ik echt wat aan. Maar goed, in ieder geval met het oog op vakantie, Tulum, misschien andere bestemming, heb ik dus deze jurk uitgekozen. En ik vind alleen die kleur al echt geweldig. Ik moet wel zeggen dat ik dacht dat de kleur iets feller zou zijn, maar goed. Even kijken. Het is dus een jurk die uit twee delen bestaat, maar die zit wel aan elkaar vast. Dit is dus de bovenkant. Heel erg mooi met zo'n V-hals. En dan zit hij hier dus vast aan de rok, zeg maar. En die is echt tering lang. Ik denk echt veel te lang voor mij. Dus ik denk dat ik die iets moet gaan knippen of inkorten of zo. En ik vond deze op het model zo mooi staan. Dat ik dacht, ja, ik moet dit gewoon hebben. Als je lekker bruin bent, is dit echt zo'n leuk outfitje voor over je bikini heen. Voor naar het strand of zo. En ik heb deze in een maatje XS. Ze hadden alleen nog maar S of XXS. Dus ik dacht, ja, ik heb liever dat hij wat strakker zit en dat hij helemaal mooi om je heen valt. Omdat het zo'n losse zak zit, is. Dus vandaar dat ik voor deze maat heb gekozen. Dus dat is die. Deze jurk is echt geweldig. Hij zit wel hier een beetje aan de kleine kant. Dus ik denk dat het wel echt een jurkje is voor naar het strand. Weet je, dat je er een bikinietje onder hebt. Want dit is wel echt best wel heftig. Ik heb er nu niks onder aan qua BH of zo. En dit is hem dan vanaf de achterkant. Zit hij helemaal zo open bij je rug. Echt heel erg mooi. Wat ik wel echt super lelijk vind, is dat je mijn navel erin ziet. Ik weet niet of je dat, ja, op camera zie je dat ook. Je ziet mijn navel erin. Vind ik zo lelijk. Dus dan moet ik hem wat meer, want hij is wel echt heel erg lang, ook misschien wat meer zo dragen. Dan zie je dat wat minder. Maar in ieder geval vind ik het echt een prachtige jurk. Dus dat was alles wat ik van Naked heb gekregen. Ik zal linkjes in de beschrijving zetten. En de kortingscode zal ik ook in de beschrijving zetten voor jullie. Want je krijgt namelijk 20% korting. Altijd lekker meegenomen. En dan heb ik nu nog een hele tas van Pretty Little Thing. In mijn vorige weekvlog heb je al een trui kunnen zien die ik echt dooddraag. Echt mijn lievelingstrui. Die is dus ook van Pretty Little Thing. En dat is eigenlijk het enige wat ik tot nu toe ook heb gemaakt.
De rest heb ik nog niet naar gekeken, nog niet opengemaakt. Dus dit ligt hier echt al 2 weken. Echt super slecht eigenlijk dat ik dat nog niet heb opengemaakt. Maar goed, ik ga eventjes er naar kijken. Dit zijn eigenlijk ook allemaal dingetjes wat een beetje vakantie gerelateerd is. Om te beginnen een bikini. Ik even het broekje erbij zoeken. Kijk, ik heb een hele leuke groene bikini besteld. Zoals jullie kunnen zien, ik hou echt van groen. Het is echt een leuke kleur. Oké, ik moet de verpakkingen nog even mooi laten. Voor het geval dat ik iets moet terugsturen als het niet past. Oké, dit is het broekje. Best wel een klein broekje, maar ik vond het wel echt een heel erg leuk printje. Een beetje een soort tie-dye printje. En ik vind dit model van dit broekje, van zulke broekjes, altijd heel erg mooi. En je kan het gewoon zelf herstellen met van die touwtjes. Dus dat is echt top. Deze heb ik in een maatje 8. Zoals een maatje 36. En daarbij heb ik een bijbehorende top uitgekozen ook. Ja, uitgekozen. Cool. En dat is gewoon een triangeltop. Dat vind ik ook wel echt heel erg mooi. Ik weet niet. Ik hou denk ik gewoon het meeste van die triangeltopjes. Want het ja, laat je figuur gewoon het mooiste uitkomen vaak. En dat is gewoon met hetzelfde printje als dat broekje. En deze heb ik ook weer in een maatje 8. Dus in een maatje 36. Ik moet wel zeggen, hij ziet er wel klein uit. Nou vind ik dat nooit heel erg. Want dan krijg je een soort van een beetje een boeplift in. Dat vind ik altijd wel leuk. Maar dit is geen 36. Ik zou dit eerder een 34 geven of zo. Dus hou er rekening mee als je dit wil bestellen en jou niet van een boeplift. Dan heb ik een blouseje besteld. En op de site zag het er heel leuk uit. Even kijken. Het is een beetje een wit linnen blouseje, maar dan cropped. Kijk hoor. Dit zit. Dan heeft hij een beetje van die flared-achtige mouwtjes. En dan hier aan de voorkant heb je 2 van die touwtjes waarmee je hem dus kan strikken. Ik dacht, vind ik wel heel erg leuk als je bijvoorbeeld uit eten gaat. Is ook gewoon leuk voor in Nederland. Voor een leuke spijkerbroek met een mooie tas erbij. Ik ben heel benieuwd hoe die staat als ik hem aan heb. Deze heb ik ook weer in een maatje 8, dus in een maatje 36. Dan heb ik een blouse uitgekozen. Die zag ik dus bij Molly May op haar Instagram-account. Ik zat ook op haar Insta-account te kijken en toen kwam ik Pretty Little Thing tegen. En toen ben ik ja, op Pretty Little Thing gaan kijken en zo deze order geplaatst. Maar ik zag dus deze blouse. Jezus, gaat even slecht. Ja, dank u. Ik zag dus deze blouse en die leek me wel heel erg leuk om open te dragen over je bikini heen. Ik heb hem ook volgens mij expres in een maatje groter besteld. Oh nee, gewoon maatje 8. Maatje 36. Maar het is dus een hele grote, flowy, wijde blouse met allemaal leuke vakantiekleurtjes. Nu moet ik wel zeggen dat die in het echt iets minder gekleurd is dan op de site. Maar ik dacht, dit is wel leuk met een wit bikinietje of zo, om het een beetje op te vrolijken. Dat is deze blouse. Ik hoop dat die leuk is. En leuk staat. Gevonden. Maar dit is in ieder geval deze blouse. Ik heb er nu ook, zoals je kunt zien, niks onderaan. Maar deze vind ik eigenlijk niet zo heel erg leuk. Ik weet, op internet zag hij er echt veel leuker uit. Maar ik denk dat dit niet echt iets voor mij is. Maar ik denk dat ik ook niet het terug ga sturen naar Pretty Little Thing. Want er komen gewoon best wel veel kosten erbij. Dus ik denk dat ik het beter gewoon op Vinted of zo kan zetten. Dus, vind je dit nou wel leuk voor over je bikinietje heen? Dit is mijn Vinted. En dan kan je hem shoppen als je wilt. Heel ding heb ik trouwens ook zelf gekocht. Mensen, voordat mensen gaan zeggen van je gaat gekregen dingen op Vinted zetten. Ik heb voor heel veel dingen gewoon zelf besteld. Dus vandaar. Dan heb ik een heel pak besteld. En dit pak is echt best wel bekend bij Pretty Little Thing. Ik zie hem bij best wel veel mensen voorbij komen. Rosa heeft hem ook. Ze had hem toen mee naar Ibiza toen we afgelopen september op Ibiza waren. En ja, die broek stond zo mooi. Dat ik dacht, ja, ik moet deze ook gewoon hebben. En ik hoop dat hij past. Want Rosa zei toen wel dat hij dus een beetje klein valt. Dus ik heb een maatje 36 besteld. Ik hoop niet dat hij te groot is of ja, te klein is. Maar het is dus gewoon zo'n hele flowy, beetje hetzelfde stofje als dat blouseje net. Beetje zo'n flowy broek met een leuk printje erop. Maar dit leek me wel heel erg leuk. Gewoon met een zwart bikinietje eronder. Of een zwarte badpak of zo. Dan heb je toch al gelijk een outfitje als je hier een zwarte badpak op doet. Vond ik wel echt heel erg leuk. Dus dat is die. En hij schijnt dus wel echt heel erg door. Dus ja, ik weet niet of je dit normaal aan kan. Maar voor het strand is dit wel echt heel erg leuk. En daarbij hoort dus een blouse.
Ik weet nog niet echt of ik het als setje ga houden. Maar ik vond het wel eventjes leuk om te kijken. Kijk, die blouse is echt heel erg lang. En deze blouse heb ik in een maatje 6 zelfs. In een maatje 34. Zodat die iets minder lang zou vallen. Maar is alsnog wel echt heel erg groot. Maar op zich kan dit ook wel leuk zijn voor over je bikini heen. Maar misschien dat ik gewoon alleen los die broek leuker vind. Maar in ieder geval deze blouse dus erbij. En dan als laatste heb ik een hele set gekocht. Nou, er ontbreekt één ding. Er zat ook nog een blouse bij. Maar dat vond ik wel iets te. En ik dacht, ja, ik heb al 2-3 blousjes. Dus laat ik het alleen hierbij houden. En dat had ik dus gezien bij Monica Geuze. En dat is allereerst een bikini. Althans, ze had volgens mij niet een bikini. Maar ik zag dat ze er ook een bikini van hadden. Ja, bikini, dat kan je toch niet als bikini aan. Het is meer gewoon als stopje, denk ik. Ik zou dit niet als bikini dragen, maar goed. Dat is deze groene top. En het is dus van Badstof. Heel erg leuk. Deze heb ik in een maatje 6, in een maatje 34. Beter dat ik dat heb gedaan, want hij ziet er echt best wel groot uit. Dus ik had niet willen weten hoe groot een 36 was geweest. Maar goed, deze. En daarbij hoort dus een bikini broekje. Nou, zoals ik al zei, ik weet niet of ik hierin zou zwemmen. Ik zou dit denk ik eerder gewoon als stopje dragen. Op vakantie natuurlijk. Oh, dit lijkt echt op een oma onderbroek. Dit is een broekje erbij. Oh, wat erg. Kijk, hij is echt heel groot. Misschien als je hem aan hebt dat het dan beter is. Dit is een maatje 36. Maar dit zou dus een bikini moeten zijn. Maar ik weet niet hoor. Dit is zo'n dun stofje. Dit is gewoon... Hier kan je toch niet in zwemmen, lijkt mij. Nou, ik weet niet. Maar in ieder geval, dat hoort er dus bij. Maar er hoort dus ook een heel lange broek bij. En daarvoor heb ik het eigenlijk besteld. Want ik vond het wel heel erg leuk om dat topje met... deze te dragen, maar ik dacht, ja, weet je, dan doe ik ook wel de bikinibroekje erbij. Want dan kan ik die bikini aan en dan naar het strand toe doe ik die broek eroverheen. En dan op het strand doe ik die broek uit. Maar ja, als ik hier niet mee ga zwemmen, hou ik denk ik alleen dat topje en die lange broek. Maar goed, ik ga nog even kijken. Dit is in ieder geval die lange broek. Het lijkt een beetje op een grote joggingsbroek, maar het is dus van Badstof. Deze heb ik ook in een maatje 34. En ik ben blij dat ik dat heb gedaan, want het ziet er echt heel erg groot uit ook. Ook weer in die groene kleur. Echt, ik hou echt van groen. Maar dat is dus wel heel erg leuk als setje. Dan heb je deze dus als broek zo. En dan daarboven heb je dan zo leuk dit topje. Nou, ik zag het helemaal voor me. En dan leuk strandhoed erbij. Leuk strandtas. Ik zag het helemaal voor me. Nu hopen dat het ook nog leuk staat. Oké, ik heb hier een beetje een haat-liefdeverhouding mee, denk ik. Aan de ene kant vind ik het echt super lijp. Met een paar gave slippers eronder. Hij is wel een beetje te lang, die broek. Dus even laten inkorten dan. En een hoed of zo voor een gave strandtas. Maar aan de andere kant voel ik me echt Kermit de Kikker. Ik weet, ik zou hier sowieso... Nou, misschien zou ik hier wel zwemmen. Het past allemaal wel echt perfect. Ja, het zit net aan in het zakje. Maar ja, zoals ik al zei, ik vind dat wel mooi als het een beetje te klein is eigenlijk. Ik heb een broekje ook aan en ik moet heel eerlijk zeggen, die valt op zich best wel mee. Ik ga dat niet op camera laten zien. Ik heb die andere groene bikini van net trouwens ook niet op camera laten zien, omdat ik... Ja, het gaat me iets ver. Maar vinden we dit een ja of vinden we dit een nee? Wat vinden we hiervan? Ik weet het even niet. Op zich zou ik het dus wel... Nou, ik weet het niet. Misschien moet ik hem van die kleurpots in de wasmachine doen. Dat ik hem gewoon zwart maak. Is dat wat? Of is dit juist wel een leuke kleur? Help mij. Dus dit is alles wat ik bij Perlilting heb besteld. En wat ik van Naked heb gekregen. Jullie hebben tussendoor al alle aanbeelden als het goed is kunnen zien. Dus jullie weten al wat leuk staat en wat niet. Ik ga het nu passen. Dus ik ga het zo meteen zien. Verder vandaag ga ik eigenlijk niet zo heel erg veel doen. Het is nu 2 uur. Ik heb vanmorgen ook gesport. Ik ga dit nu eventjes allemaal opruimen en passen. En ja, filmpjes kijken of zo. Ik heb niet echt een planning eigenlijk voor vandaag. Het is ondertussen 4 uur. Ik heb echt doodverveeld. Nou, niet doodverveeld. Dat is ook wel een beetje overdreven. Maar ik heb eventjes even filmpjes gekeken, TikToks gekeken. En ik ga nu naar Milan. Want Queen of the South, dat hebben we echt... Nou, die seizoenen, het waren 4 seizoenen. We hebben echt super snel ten uitgekeken. Maar dit heeft echt 1,5 jaar geduurd voordat er een nieuw seizoen op staat. Maar die staat er nu dus sinds een paar dagen op. En we zijn nu bij aflevering 2 of 3 volgens mij. Dus we hebben besloten dat we dat lekker verder gaan kijken nu. En dan blijf ik ook bij Milan eten. We hadden eigenlijk voor van de week hadden we garnalenpasta gehad. Alleen dat hebben we toen niet opgegeten. Dus ik denk dat we dat vanavond gewoon gaan eten. Want... anders moeten we dat weggooien. Is ook een beetje zonde. Dus ik ga eventjes schoenen aantrekken en een jas aantrekken. Ik heb dit
heerlijke joggingspak aan. Dus echt perfect outfitje om lekker een serie te binge-watchen. Of hoe zeg je dat? Om wel een serie lekker te kijken. Dus ja, dat is mijn zondagavond planning. Lekker Queen of the South. Okay. Ik ben gisteren helemaal vergeten de weekvlog af te sluiten. Dus dat doe ik bij deze eventjes. Ik wil jullie heel erg bedanken voor het kijken naar deze video. Vergeet niet mijn Naked kortingscode te gebruiken. Ik zal alle linkjes van alle items die ik heb uitgekozen en heb geshopt bij Pure Little Thing in de beschrijving zetten. Oh, dat was heel erg vol. Ik hoop dat jullie het een beetje een leuke weekvlog vonden. En dan zie ik jullie volgende week weer. Doei!